100 jaar geleden. Een meisje kijkt verwonderd rond. Ze loopt over de gele paden die kronkelen door het park. Langs jonge en oude bomen. En hun bladeren ritselen in de zachte lentewind. Zij is net aangekomen na een lange reis. Net voorbij de poort staat een groot gebouw. Dat is nu haar huis. Hier kan ze veilig wonen. De grote klok in de toren herinnert haar eraan dat ze al heel lang loopt te dromen. Het is ook zo rustig hier. Geen kanonnen, geen geweerschoten, geen angstige en bange mensen. Vlug rent ze de trap op van het gebouw om haar moeder te helpen. Ze zullen hier nog wel een tijdje wonen. 4 jaar. En deze plek, dit parkgebouw, zal altijd een apart plekje in haar herinnering krijgen. Een meisje kijkt verwonderd rond. Ze loopt over de gele paden die kronkelen door het park. De bladeren van de bomen ruisen ze in de wind. En ze ruikt de zoete geur van vers gemaaid gras. Het maakt haar rustig. Wekenlang heeft ze uitgekeken naar deze dag. En geoefend, iedere dag. De tekst, de pasjes die erbij horen. En vandaag staat ze hier, in het volle licht van de schijnwerpers. Gekleed in het kostuum dat haar moeder zo zorgvuldig heeft gemaakt. En de mensen zullen klappen voor haar. De grote klok in de toren herinnert haar eraan dat ze al heel lang loopt te dromen. Snel loopt ze naar het grote gebouw net voorbij de poort. En als ze in de spiegel kijkt, ziet ze iets nieuws. Vertrouwen. En monter stapt ze de trappen op naar het toneel. Deze plek zal altijd in haar herinnering blijven. 25 jaar geleden. Een jonge man en een jonge vrouw lopen over de gele paden die kronkelen door het park. De bladeren aan de bomen ritselen in de frisse avondwind en de jonge vrouw ruikt aan haar handen. Ze ruikt de geur van haar pasgeboren kind. Voor het eerst weer samen met z'n tweeën en ze voelt heimwee. Dan ziet ze de grote klok en herinnert zich nog een eerdere wandeling in hetzelfde park. 15 jaar geleden met dezelfde man die toen nog een jongen was. Toevallig zaten ze naast elkaar. Ze lachte om dezelfde grappen en ze zag hem een traantje wegtikken terwijl hij haar een zakje gaf. En gretig zei ze ja toen hij haar voorstelde nog een eindje te gaan lopen. Ze kan nog steeds het gevoel oproepen van die eerste zoen op het brugje in het park. En ook vanavond zitten ze naast elkaar en kijken naar het grote witte doek.
en ze voelt de ruwe, grote handen van haar man. Diezelfde handen natuurlijk zo zacht waren. Dit is hun plek. Een plek vol herinnering, waar telkens nieuwe momenten aan worden toegevoegd.
10 jaar geleden. Een oude dame loopt over de gele paden die kronkelen door het park. De bladeren aan de bomen vallen als regen op haar neer. En elk blad voert een herinnering met zich mee. De gymnastiekuitvoering toen ze nog een klein meisje was. En haar bord en voedsel stroom. Haar eigen huwelijk en de picknickmiddag in het park. Met haar man en de kinderen. De oranje feesten rond het gebouw. En nu vandaag lijkt het alsof ze zichzelf terugzag. Toen haar achterkleinkind de eerste prijs won met gymnastiek. Tranen wellen op in haar ogen. Tranen van geluk en weemoed. Tranen die passen bij deze mooie herfstdag. En ze beseft zich dat haar herinneringen even kleurrijk zijn dan de kleuren van de vallende bladeren. Ze kijkt naar de klok in de toren. Zo laat al? Wat loopt ik nou te dromen? Dan kijkt ze nog één keer achterom. Een glimlach verschijnt aan haar mond als ze een wervelwind van blaadjes omhoog ziet stuiven. Alsof de blaadjes om haar moeten lachen. Vandaag, vanmorgen, liep ik op de gele paden van het park. En ik zag de vele voetstappen die mij voor zijn gegaan. Het meisje uit de oorlog, het meisje van het toneel, de jonge vrouw en de man van de film. En al die andere mensen. Zoveel herinneringen van zoveel mensen. En in mij groeide het respect voor de oude dame die zoveel geeft. En ik keek naar de klok in de toren. Zo laat alweer. En nu sta ik hier. En het is tijd voor een feestje. Met weer een nieuwe generatie die hier ook nieuwe herinneringen bouwt. Hier in dit parkgebouw. Dansend, spelend en zingend. Met dank aan de oude dame.